Het is 1979. Friesland beleeft zijn sneeuwwinter en rekt het isoleerd van de boetenwraad. Maar het is ook het hier van de Hulk en van Pink Floyd. En net te vergeten van fjouwer Frieske jongens die mij een vlot de oceaan oerstekken willen. 1979, het hier van Sterke Jerke. Achteraf terugziend is het ook elke dag één groot avontuur geweest. Dopen Sterke Jerke, een wens u behouden vaak. De broeren Chris en Guus Zwijgman, Leo van der Ploeg en bioloog Frits Riemersma jaren eind jaren 70 bij een vreugde ploeg van avonturiers. Ze bouwen vlot, de Sterke Jerke 1, maar die komt net verder als de IJsselmar. De tweede tocht is een grote succes. Met 12 vreugden en de Sterke Jerke 2 helden ze Engeland en varen uiteindelijk onder de London Bridge terug. Maar de honger naar het avontuur is nog net voorbij. Het maakt nog uitdagender, het maakt nog stoerder. De oceaan zal en mat bedwongen worden. En op 1 augustus 1979 is het Safir. Onder het eeg van de volslijnde Nederlandse comparsen verliet de Sterke Jerke treien de haven van Haas op bij naar Curaçao. Ja, een heel stuk terug in de tijd. Hè? Hetzelfde weerbeeld en ja, hij is er niet meer. Anders zeg ik, we stappen op en we gaan weer. Is het zo? Ja, ik ben al voor een avontuurtje te parren hoor. Dat zit erin en dat blijft erin natuurlijk. Maar het is niet zomaar even natuurlijk wat bouwen en weggaan. Er is een boel voorbereiding aan vooraf gegaan. Het vlot wordt gebouwd van stielen buizen met zeilen erop. Een groep van 40 mensen is bij de organisatie belutsen, net alleen voor de bouw, maar ook voor het ziekje van sponsors en de begeleiding van de jongens. Het plan is de tocht in 2 etappes uit te lezen. De eerste gaat van Haas naar La Palma, Canarische eilanden. En van daaruit zal de oerstek hoe de oceaanwegen worden naar Curaçao. Want wij gingen dan naar erkende zeezeilers, Connie van Rietschoten, Gerard Dijkstra, Joko Casimir, maar zo kwamen wij ook bij Sita Meter. Nou ja, we hebben daar een scootjesieler. We zitten daar een avond te praten en hij had ook wel een aantal ideeën, maar hij zei, als ik heel eerlijk ben, als ik heel eerlijk wezen moet, hij zit je hem sporen niet. Ja. Well, we are on our way from Holland and we are heading for Tenerife at first, but we are bound for Curaçao. Over. Okay, I wish you a very good trip. Over. Thank you very much. Have a good trip. Over and out. Drink sangria in the park, and then later, when it gets dark, we go home. Het is wel heel relaxed leven, maar het gaat wel 24 uur per dag door. Dat is net als het vlot voer ook niet snel, maar het gaat wel 24 uur per dag. En zo waren er altijd wel weer klusjes, er is altijd iets te herstellen, er is altijd weer rommel op te ruimen. Er is altijd wel iets te prutsen en te doen. Een bestekje maken, zonnetje schieten, sterren schieten en dan maar zien of je dat weer voor elkaar bokste. Eten en drinken, daar leven we toch wel naartoe. 'S Middags een bakje thee en dat we zelf een cakeje bakten of een kruidkoek. En dat was echt een sociaal gebeuren. En daar hielden wij ons ook aan. Net zoals ik noem maar, 's avonds of 's middags om 1:05. Dan hadden we even een paar stukjes kaas. Bij het ondergaan van de zon hadden we dan een bakje koffie, een likeurtje erbij, een sigaartje. En dan namen we de dag door. Die huishoge golf, ik schat hem zo ongeveer zo'n 5-6 meter. Die dook op het laatste moment toch nog onder het vlot door. En daardoor maakte het vlot plotseling een paar beste halen. En daarbij schoot de kat, onze hummel, ons lieve poesje, die schoot net met die in de poepbak zat, in de kattenbak, schoot met bak en al over de muur. Die heeft helaas het leven gelaten bij deze storm van gisteravond. Het heeft ons toch meer gedaan dan we dachten. Dat gaat je niet 1, 2, 3 in de koude kleren zitten. Op de oceaan hebben we
windstiltes meegemaakt. En dan krijg je, ja, dit kan nog wel een paar dagen duren, een paar maanden. Dus dan moet je met voedsel gaan bezuinigen. Mijn broer die kreeg tweede graads brandwonden, omdat hij kokend water over zijn been heen kreeg. In diezelfde week kreeg Leo een ziekte. Dus van 4 man hadden we maar 2 man. Alleen Frits en ik nog over om wacht te lopen. De rest was eigenlijk uitgeschakeld. Het zijn toch af en toe best momenten. Dan denk je, nou, je raakt niet in paniek. Maar je denkt, Tong, dit had heel anders af kunnen lopen. Radio Nieuwsdienst verzorgd door het ANP. Het vlot Sterke Jerke, waarmee 4 Friezen onderweg zijn naar Curaçao, is gisteravond vastgelopen op de noordkust van het eiland Bonaire. Sterke Jerke Tercera, que salió el 1 de agosto de Holanda rumbo a Curaçao con 4 tripulantes de Friesland, provincia del norte de Holanda. Op de 136e dij van de tocht spot het Dream op een rif van de kust van Bonaire uit mekaar. De Sterke Jerke strandt in het zicht van de haven. En toen hadden we het geluk dat er klem kwamen te zitten tussen de kust en een brok waar er los van lag. Nou, toen het vlot echt uit elkaar begon te knallen en dat deed hij, toen moesten we maar van boord. Na iedere golf riepen we mekaars namen van iedereen is er nog. En gek genoeg kon je eigenlijk met 1 grote stap kon je daar op de wal klauteren. Ja, wie is dan dook je in zo'n krater en dan liet je weer een golf opkomen en dan klom je weer verder. Ja, wie is dat heel erg benauwd? Nee, daar heb je op dat moment niet eens tijd voor. Dat is, ik schrok eigenlijk het meest toen we daar met het eerste daglicht weer terugkwamen. Dat je zag hoe, nou het was net een maanlandschap, hoe ruige kust. En dan denk je van, jongen, dan krijg je pas de bibbers. Het was zo onvoorstelbaar dat onze droom met de zicht in de haven, met de haven in zicht, verloren ging. En dat we alles onder onze spullen kwijtraakten en ons einddoel niet bereikten. Ja, dat was desastreus. Met doekers en een bergingsboot wordt de Sterke Jerke een periletter weer boven water hellen, op Kalafateren en naar de finish in Curaçao vinden. Voor de Malje is de reis nog altijd een onuitwisbare herinnering. Ja, het is voor ons allen denk ik heel bepaald geweest voor de rest van het leven. Dat is een super leerschool geweest. Er was een oude baas en die stond op elkaar en die vroeg ons hoe oud zijn jullie eigenlijk? Nou, en toen zei ik zo'n gemiddelde leeftijd van 25, 26 jaar. Als je ben je een rijk man. Hij zei, de meeste mensen moeten een hele leven hard voor werken om zo'n zeereis te maken. Je staat er niet constant bij stil, maar ja, het is een levenservaring van de bovenste plank geweest.